De meeste gongen en lokalen van het Bogerman in Snit binnen leeg. Maar op de eerste verdieping is het beeld oors. Hier krijgen de eindexamenleerlingen les van de toetsweken van Nijeweken. En dat is zo wichtig dat het net online plakvinden kan. Vorig jaar ook al veel gemist door de lockdown. Het is natuurlijk continu onrust door de corona. En deze examenleerling heb ik echt op school nodig, omdat je in een fysieke les zoveel meer kan doen dan achter de laptop terwijl ze thuis zitten. Dus daar ben ik heel blij mee. De leerlingen zijn blij dat ze net thuis achter een scherm zitten. Nou, ik vind het toch wel fijn dat we op school zitten, want we zijn natuurlijk examenleerlingen. En ik merk aan mijzelf ook wel dat ik het wel gewoon nodig heb om een docent in het echt te zien om zeg maar toch beter te kunnen leren. Het werkt veel fijner dan via een schermpje. Nou, daar vind ik helemaal niks aan. Nee, het is, dan leest ik helemaal niks. Nou, het is vooral toch vorig jaar ik een beetje een achterstand kregen. En ik vind het heel fijn dat we nou toch wel op scholen zitten, zodat we toch alles wel wat mooi krijgen van de lessen en betere uitles krijgen dan via een schermpje. Ook op andere middelbare scholen in Friesland wordt voor de eindexamenleerlingen een uitzondering maken. Maar als de lockdown strenger wordt, kan ik deze leerlingen samen thuis komen te zitten. En daar maakt ze haren op squallen zwaar genoeg. Ik maak me wel zorgen over de leerachterstanden die oplopen bij de leerlingen. En ik maak me ook wel zorgen over om de kwaliteit van onderwijs te garanderen in deze tijd. Dat belang vind ik zeker nu de zicht is op herstel, op vaccinatie. En dat hopelijk dit het laatste jaar is waarin we echt met dit soort problemen zitten. Kan ik me natuurlijk wel heel goed inleven in dat offer wel waard is.